Ik ben niet bang in het donker. Ik ben niet bang in het donker. Ik ben echt niet bang in het donker. Ik ben niet bang in het donker. Ik weet nog zo goed dat ik er zei toen ik een ventje van 4 of 5 was. Het was donker. Ik moest het licht op de boerderij in een van de schuren uitdoen. En ik was echt wel bang voor het donker. En ik zei tegen mezelf, ik ben niet bang in het donker. En zo liep ik er naartoe en zei de hele tijd, ik ben niet bang in het donker. Ik ben niet bang in het donker. Weet u, weet jij, ik ben gewoon bang in het donker. En misschien zijn we allemaal wel eens bang voor iets. Misschien voor het donker. Misschien voor andere dingen. En dan zeggen we gewoon, ik ben er niet bang voor. Maar heel diep van binnen zijn we er wel bang voor. Laten we maar heel eerlijk zijn. En laten we het maar gewoon tegen elkaar zeggen. Ik ben bang voor het donker. Ik ben bang voor muizen. Ik ben bang voor spinnen. Ik ben bang. Ik ben bang voor het donker. We gaan nu de tijd tegemoet dat het echt heel donker wordt. Ik zie er werkelijk tegenop. En aan de andere kant weet ik ook dat we de tijd van kerstfeest tegemoet gaan. En de tijd van kerstfeest laat mij zien dat onze God met zijn licht in onze duisternis gaat schijnen. En hij zegt tegen de herders die bang zijn wanneer het licht aangaat, je hoeft niet bang te zijn. Dat zeg ik tegen jullie en tegen u. En eigenlijk zeg ik dat tegen mijzelf. Wat er ook gebeurt in deze wereld, aan verdriet, aan pijn, aan duisternis. Het woord van God voor de herders, maar voor jou en voor u en ook voor mij. Je hoeft niet bang te zijn. Want de heiland van de wereld is geboren. En hij is het licht voor de wereld. En hij is het licht voor mij. Dus, en laten we elkaar daarmee bemoedigen, je hoeft niet bang te zijn. Dat is mijn verhaal voor vandaag.